Wat ze van mij aan het doen vind ik dat net kan. Ik bedoel, als je een beetje respect hebt voor de mensen die er over besluiten uiteindelijk en dat je wil dat het draagvlak in de samenleving is, ja, dan trap je dat net aan. Net als je zeker weet dat het uiteindelijk ook terug wordt. Het definitieve groene licht moet ik nog van de steden komen. Toch worden de wieltjes en primula's plant in de vorm van het logo en in de officiële site lanceert. Dit is een mooie actie voor jou. De markt komt eraan. En we zetten het met elkaar in bloei. Dus dat is mooi. En we zullen zien wat de gemeente Rietaasten besluit. Maar ren je dit mooi net vooruit op een zaken? Nou, we zijn met een projectplan aan de gang. En de provincie had al gezegd van wij willen terug, we willen een goed bidboek maken. En we willen beziekje om het echt zichtbaar te krijgen en broers te krijgen in de stad. Nou, daar ben we nog mee aan de gang. Nou, ik kreeg een beetje het gevoel, dat vind ik nooit leuk, dat het net uitmaakt. Of je nou voor of tegen bent, het gaat toch wat terug. Ja, maar dat is een hin- en ai kwestie. Dan moest ik beginnen, want zoveel tijd internet en we willen toch aan de praat krijgen in jou. Dan moet je zichtbaar wezen en dat doen we nou. Dat snap ik, dat zou ik denk ik in haar geval ook hebben gezegd. Aan de andere kant weet ze ook donders goed dat er in maart een besluit zou genomen worden. We zijn nu 22 februari. Dat had je ook nog best even kunnen wachten. De VVD vindt dat zowel deputaire De Vries als ik burgemeester Kronen een groot risico nemen. Nu kies je er al heel erg nadrukkelijk voor om jezelf kandidaat te stellen. En dat is wat ons betreft op dit moment de politieke keuze van twee PvdA'ers. En ja, dat voelt niet lekker. Nee. Nee, ze hebben expliciet gezegd, zowel in de gemeenteraad als in de Staten, er is 8 ton om dit soort dingen te organiseren. Nou, je kan niet 8 ton, ik ga niet 8 ton aan ambtenaren besteden. Die 8 ton moet juist besteed worden om mensen de gelegenheid te geven om dingen te ontwikkelen, om projecten te doen. Ja, en dit is creativiteit en dit is dus een risico. Ik neem een risico, want natuurlijk het kan wel misgaan. Maar als je geen risico neemt, dan kom je ook nooit verder.